Oorlog achter prikkeldraad. Een hoorspel gebaseerd op een authentieke belevenis, geschreven door James Follett en vertaald door Han Visserman. Regie, Hero Muller. Vliegende vluchtelingen. September 1940, de maand van de slag om Engeland. Göring's Luftwaffe verloor meer dan 1000 vliegtuigen tegenover een verlies van 335 bij de RAF. Een rampzalige maand voor Duitsland. Toch zouden twee die maand gevangen genomen Duitse vliegers de Britse luchtmacht nog een vliegtuig afhandig maken. En de RAF-opleiding voor nieuw luchtmachtpersoneel ernstig ontregelen door de meest gedurfde maar minst in de publiciteit gekomen ontsnapping van de hele oorlog. Oberleutnant Harry Wappler, wiens Heinkel 3 boven Kent was neergeschoten, en luitenant Heinz Schnabel, neergeschoten boven de monding van de Theems, werden voor verhoor naar London Gates gebracht. De methoden die de ondervragers gebruikten waren niet gewelddadig, maar wel, op zijn zachtst gezegd, zeer onorthodox. Naam? Wappler. Zegt u maar, Harry. Wappler. En u bent oberleutnant? Inderdaad, ja. Tja, ja, ik moet u een paar vragen stellen over uw eskader. En mijn nummer? Pardon? Naam, rang en nummer, conventie van Genève. U hebt niet naar mijn nummer gevraagd. Oh, ja, maar ze hebben mij nooit gezegd dat... Mag die punt ook nog gebroken? Alsjeblieft. Oh, dank u. Ja, help mij onthoudelijk straks teruggeven, hè. Ja, waar was ik nou? Mijn nummer. Oh, ja. Maar ze hebben uw nummer al. 8-3. Dat is mijn nummer niet, beste vriend. Noemt u me geen vriend, alstublieft. Waarom niet? U moet alleen maar antwoord geven op de vragen. Het komt nou toch. Ik dacht dat ik degene was die in zijn rat zou moeten zitten. Ja, nou, uw eskader? Oh, nee. Ik vertel je alleen mijn naam, rang en nummer. Alstublieft. Nee. Harry Wappler werd naar een kleine cel gebracht waar al een andere Duitse krijgsgevangene zat. Voordat hij de kamer waarin het verhoor had plaatsgevonden verliet, had de zenuwachtige ondervrager een stukje papier in Harry's zak gestopt. Hoe heet je? Luitenant Heinz Schnabel. Mijn Messerschmied werd boven... Laten we het niet over hebben, hè? Goed, wat je wilt. Wat doe je? Het uitzicht bewonderen. Ik heet Wappler. Harry Wappler. Wat doe je nou? Hey. Aha. Wat doe je in vredesnaam? Zo. Nu kunnen we praten. Kijk, Jezus, een microfoon? Die zat tegen de muur aan de andere kant van de tralies. Door wie ben jij ondervraagd? Ik weet niet hoe die heet. Klein? Berlijns accent? Ja. Erg zenuwachtig? Ja, dat klopt, ja. Hij vroeg 2 maal naar mijn voornaam en liet de hele tijd zijn potlood vallen. Die leek ergens voor in de rats te zitten. Of deed alsof. Hij heeft mij dit briefje gegeven. Daardoor wist ik waar ik de microfoon kon vinden. Aan de buitenkant van de tralies zit links een microfoon. Haal die weg en vernietig dit briefje. Tot ziens. Eigenaardig, vind je niet? God, wat is die Brits hard. Waarschijnlijk vol met microfoons. Hey, misschien wilden ze dat je die ene vond om te zorgen dat we vrijuit zouden praten. Die opmerking is voor mij het bewijs dat je geen bedrieger bent. Wat? Ik dacht precies hetzelfde. Wat bedoel je daarmee? Nou? Het duurt maar even, korporaal. U kunt de deur wel dicht doen. Kom binnen, beste vriend. Schenk u zelf iets in. Het ik maar is heb open. U gevraagd mij geen vriend te noemen. Wij zijn altijd beleefd tegen bezoekers, hè, Heinz? Ja, hoor. Luister goed. Willen jullie terug naar Duitsland? Nog niet direct. Dit is ons eerste buitenlandse ja, reis. Als het jullie niet interesseert, wat ik te zeggen heb... Het interesseert dan ons vooral wie u bent. Mijn naam is Richard Knoch. En waarom werk jij voor de Engelsen, Richard Knoch? Denken jullie dat ik dat vrijwillig doe? Denken jullie dat ik daar trots op ben? Ik word gedwongen. Of je daar trots op bent, dat hangt er waarschijnlijk vanaf of je het goed doet of niet. Ik werkte als vertaler op onze ambassade in Londen toen Chamberlain de oorlog verklaarde. Ik zat al met mijn vrouw en kinderen in Dover
toen we door de politie gearresteerd werden. Ik dacht dat mensen die op een ambassade werkten diplomatiek onschendbaar waren. En dat ze zonder probleem het land konden verlaten. Diplomatiek onschendbaar, ja. Wat geven de Engelsen om diplomatieke onschendbaarheid? Ze zouden hun rotte ziel zelfs aan de duivel verkopen als ze dachten dat dat hun smerige zaakjes ten goede zou komen. Nee, vrienden. Hitler had gelijk toen die zei. Nou ja, dat doet mijn mening er eigenlijk toe. En ze houden je vrouw en kinderen nog steeds vast? Ja. Jazeker. En ze hebben zelfs gedreigd om ze te doden. Ik begrijp het. Het zijn ratten die uitgeroeid moeten worden. En daarom moeten we zorgen dat jullie naar de Heimat terugkeren. Jullie zijn piloten. Duitsland heeft jullie nodig. Nog een paar van die bombardementen. En de Engelsen smeken om vrede. Wacht nou eens even. Hoe wou je ons naar Duitsland terugkrijgen? Denken jullie dat Duitsland hier geen aanhangers heeft? Hè? Denk je dat? Je hebt niet alleen de Britse bruinhemden, maar ook duizenden gewone mannen en vrouwen die Hitler als de natuurlijke leider van een verenigd Europa beschouwen. De moeilijkheid is niet jullie in Duitsland te krijgen. Nee, maar te ontdekken of jullie geen bedriegers zijn. Dat is allemachtig interessant. Vind je ook niet, Heinz? Mm-hmm. Denken jullie soms dat Engelsen mij vertrouwen? Natuurlijk niet. Ze stoppen telkens een nepgevangene tussen om te controleren of ik wel hard genoeg optreed en de juiste vragen stel. En? Geloof jij dat wij echte Duitsers zijn? Ik wel, ja. Maar ik ben niet degene die overtuigd moet worden. Er werken ruim 50 mensen aan deze ontsnappingsroute. Die moeten allemaal absoluut van overtuigd zijn dat jullie zijn wie jullie zijn. Voor ze ook maar één vinger uitsteken om jullie te helpen. Dat lijkt me niet onredelijk. Natuurlijk is dat niet onredelijk. Eén vergissing. En ze hangen allemaal. Goed. En hoe worden ze dan overtuigd? Alle bijzonderheden over jullie achtergrond worden voor controle naar Berlijn gestuurd. Binnen 24 uur nadat zij hun fiat hebben gegeven, zijn jullie alle twee op weg naar Duitsland. En hoe kom je dan aan die bijzonderheden? Van jullie natuurlijk. Alles wat de Engelsen onmogelijk kunnen weten om hun infiltranten te instrueren. Waar onze basis was, eerdere operaties, gevechtskracht, familiegeschiedenis. Ja, precies. Goed dan. Potlood in de aanslag? Ja? Ja. Ik ben eigenlijk keizer Hadrianus. Ik ben naar Engeland gekomen om een muur te bouwen. Mijn vriend hier is Jesse Owens. Goed, ja. Goed. Of jullie zijn bedriegers, of jullie zijn verraders. Jullie krijgen de kans om weer aan de strijd deel te nemen en je weigert. Jullie verlummelt liever je tijd in een veilige gevangenenkamp terwijl je kameraden doorvechten. Berlijn heeft morgen nog mijn rapport. Als de oorlog over een half jaar voorbij is, dan zullen de autoriteiten jullie voor de krijgsraad slepen. Wegens hulp aan de vijand, omdat je weigert te ontsnappen, en wegens lafheid. En als ik niet door verraders als jullie verraden ben, zal ik als getuige jullie proces en terechtstelling bijwonen. Goeiedag, heren. Ook al ging de vlieger bij Wappler en Snabel niet op, het was wel een dodelijke verhoormethode. Het psychologisch voordeel dat de gevangene op zijn ondervrager heeft, de wetenschap dat hij met de vijand te maken heeft en zijn eigen kant helpt door te zwijgen, was handig geëlimineerd. Maar, gesteld dat de bange ondervrager echt was, wat dan? Was er nu een rapport over Wappler en Snabel op weg naar Berlijn? Zouden ze als lafaards worden beschouwd? Dat waren de vragen die de twee piloten bezighielden tijdens de lange reis naar hun gevangenkamp in het noorden. We komen er nooit voor het eind van de oorlog achter. Waarom niet? Nou, nogal logisch. Stel dat hij echt was. Ik bedoel, geen enkele krijgsraad zal het ons toch zeker kwalijk nemen dat we weigerden mee te werken? Ik weet het niet. Maar daar zouden we wel achter kunnen komen. Ja, maar hoe dan? Maar gewoon. Ontsnappen en keren op eigen kracht naar Duitsland terug. Oh. Tuurlijk. Stom van me om te denken dat je zou worden tegengehouden door bewakers, geweren, kogels en een vijandige bevolking en 40 kilometer zee. Inderdaad, stom van je. De trein denderde voort door de warme, onwezenlijke herfstmiddag. Preston, Lancaster, vlak langs de wijde bocht van de baai van Morecambe en daarna de lange, trage klim naar de bergen van Westmorland. Terwijl het decor van de uitgestrektheid van Manchester veranderde in de gure ruwheid van de Yorkshire Dales, begon Wappler te beseffen hoe moeilijk het eigenlijk zou zijn om te ontsnappen. Het kamp was een verrassing. De krijgsgevangenen werden niet naar troosteloze rijen lage houten barakken gebracht, omringd door wachttorens, maar werden afgemarcheerd naar het deftige Shepwell's Hotel, dat door het leger was gevorderd om krijgsgevangenkamp nummer 15 te worden. Maar de tuin van het hotel
was wel omringd door een hoge omheining van prikkeldraad. De Engelse commandant is een redelijke vent. Nou, dat is meegenomen. Zolang die niet geprovoceerd wordt. 28 dagen eenzame opsluiting is de normale straf voor ontsnappingspogingen. De bewakers kunnen wat ruw zijn. Ze vinden het geen leuk idee dat wij beter gehuisvest zijn dan zij. We mogen alle voorzieningen van het hotel gebruiken en van onze kant zorgen wij ervoor dat we sanitair en inboedel niet beschadigen. Jullie zullen natuurlijk wel een slaapkamer moeten delen. Linnengoed wordt eens per week verschoond. Dank u, commandant. Dit is niet bepaald wat we verwacht hadden. Niemand van ons had dit verwacht. De Engelsen beweren dat ze ons sneller gevangen nemen dan dat ze nieuwe kampen kunnen bouwen. Leugens natuurlijk, maar we kunnen er maar het best zoveel mogelijk van genieten. Jullie zitten op kamer 19. Het leven in het Chapwell's Hotel was heel eigenaardig. Het eten was redelijk. De krijgsgevangenen konden gebruik maken van de werkplaats en de bibliotheek van het hotel. En eens per week kwam er een bestelauto van de wasserij met schoon linnengoed. Er werden onder strenge bewaking wandeltochten gemaakt om de verveling te verdrijven. Zelfs Wappler, die voortdurend aan ontsnapping dacht, moest toegeven dat het erg roekeloos zou zijn om er tijdens een van die wandelingen vandoor te gaan. Maar niets belette hem om zijn ogen open te houden. Zeg Heinz. Ja, wat is het? Zie je die twee dekken? Ja. Wat voor een denk je dat dat is? Dat is een Tiger Moth. Dat is een tweepersoons lesvliegtuig van de Royal Air Force. Ja, dat dacht ik ook al. Een andere keer signaleerden Wappler's scherpe ogen een Miles Manchester, het eendekkerlesvliegtuig van de RAF. Een week later verscheen een hele formatie van die stompneuzige vliegmachines vanuit het noorden. Ze voerden eenvoudige staaltjes luchtacrobatiek uit boven de dalen bij het hotel en vlogen terug naar het noorden. Nee, wacht nou even, Heinz. Ik denk niet dat Manchesters veel verschillen van onze lesvliegtuigen. De Fokker had een bereik van 3 uur bij 100 knopen, 500 kilometer... Bij rustig weer, ja. Harry, als jij denkt wat ik denk dat je denkt. Het weer is hier nooit rustig. Ga nou maar slapen. Wacht nou even. Ze zullen wel niet meer dan zo'n 100 kilometer van hun basis wegvliegen. Harry. Dus is de voor de hand liggende conclusie dat er binnen 100 kilometer van dit hotel, misschien minder, een opleidingsbasis of een vliegschool is. Harry, die gammele kistjes kunnen toch niet vechten? Ik heb het niet over de Tiger Moth. Maar wat belet onze Manchester te nemen? Ja, tuurlijk, ja. Luister, er staat een 3 meter hoge prikkeldraadomheining om dit terrein. Overal lopen bewakers met geladen geweren en honden. En rond die opleidingsbasis, als we die al kunnen vinden, nog eens een 3 meter hoge prikkeldraadomheining met nog meer bewakers. En nog meer geladen geweren en honden, ja. Ik ben blij dat je de kern van het probleem ziet. Laten we er maar eens een nachtje over slapen. Slapen, zegt hij. Zo'n man is toch van steen. Ga je dat plan aan de commandant voorleggen? Morgenochtend. De commandant was pertinent tegen ontsnappingspogingen in de winter. Het was nu november. 'S Nachts daalde de temperatuur tot beneden het vriespunt en overdag bleven er ijzige, verraderlijke nevels om de troosteloze bergen hangen. Hoewel de spoorlijn Carlisle-Glasgow vlakbij lag, leek het Chapwell's Hotel in de winter de meest geïsoleerde plek ter wereld. Voor de oorlog waren er eens 2 kampeerders op nog geen 400 meter afstand van de hoofdingang doodgevroren. Goed, commandant, goed. Maar wanneer staat u dan op zijn vroegst een ontsnapping toe? Ik geef nooit toestemming als er niet eerst een behoorlijk plan aan de ontsnappingscommissie is voorgelegd. En zoals ik jullie al zei, alle vergaderingen hierover zijn opgeschort tot april. Het spijt me, heren, maar die regels zijn nou eenmaal in jullie eigen belang. Ja, maar niets belet ons tussen nu en april een ontsnapping te beramen. Helemaal niets. Zolang jullie onze beperkte middelen niet verspillen aan een ondeugdelijk plan. Wappler en Schnabel accepteerden de wijze raad van hun commandant en begonnen zorgvuldig plannen te maken om in het voorjaar van 1941 uit te breken. De formatievluchten van Manchesters boven het kamp waren die winter om onverklaarbare redenen gestopt. Maar door de incidentele verschijning van een laagvliegende Maggie bleef Wappler ervan overtuigd dat de vliegschool nog steeds in bedrijf was. Maar wie waren de leerlingen? Een wandeling op een zonnige middag verschafte het antwoord en vormde het begin van een serie toevalstreffers die de 2 Luftwaffe-officieren het volgende voorjaar vele kilometers van het hotel vandaan zouden voeren. Heinz, recht voor je. Wat? Recht voor je, die geparkeerde auto. Hé, weet je wat? Jij mag die RAF-vogel hebben. Dan ga ik er wel met zijn vriendin vandoor. Nee, jongen, dat is geen RAF-uniform. Wat dan wel? Wacht maar tot we dichterbij zijn. Het was inderdaad geen RAF-uniform. De vlieger was een leerlingpiloot van de Nederlandse luchtmacht, die evenals veel van zijn kameraden naar Engeland was ontsnapt toen zijn land onder de voet werd gelopen. Hij stapte de auto uit om de haveloze kolonne gehate vijanden eens van dichtbij te bekijken, niet beseffend dat 2 van die gevangenen ieder detail van zijn uniform nauwkeurig in zich opnamen.
In januari boften ze opnieuw. Twee Tigermots kwamen laag over de bergen aanvliegen en voerden een schijnbombardement op het hotel uit. In antwoord op de terloopse vraag van Wappler zei een bewaker dat het waarschijnlijk toestellen waren van de RAF-vliegschool bij Carlisle. En Carlisle lag minder dan 50 kilometer naar het noorden en, wat nog mooier was, aan dezelfde spoorlijn die vlak langs het hotel liep. De ontsnappingsplannen van Wappler en Schnabel begonnen geleidelijk vorm aan te nemen. En voor nu lief 12:50. Waar zit het ding? Is nog niet aan hem. Aan hem? Uitgereikt is het door, denk ik. Wacht even. Ja, dat schrijf je met EI. Oh, uitgereikt. Punt. Nou, hoe ziet dat eruit? Prima. Echt, werkelijk heel fraai. Kijk, dat vlekkerige datumstempel, dat lijkt me heel overtuigend. Oké, nu nog één voor mij en dan snel die schrijfmachine weer terug, voordat ze hem missen. Ja. De twee mannen maakten valse papieren, waarop stond dat ze Nederlandse marineofficieren waren die naar de Nederlandse luchtmacht waren overgeplaatst om tot piloot te worden opgeleid. Eind februari hadden ze een collectie passen, legitimatiepapieren en valse introductiebrieven verzameld die bij oppervlakkige beschouwing allemaal een authentieke indruk maakten. Ze wisten zelfs aan twee militaire vervoersbewijzen te komen. Maar wat ze nog niet hadden, was een duidelijk omlijnd plan om uit het hotel te ontsnappen. En als we nou eens 's nachts de stroom afsnijden? We kunnen er waarschijnlijk wel voor zorgen dat alle stoppen van de schijnwerpers lang genoeg doorgeslagen blijven om jullie de kans te geven weg te komen. Dat betekent dat ze ontdekken dat we ontsnapt zijn zodra de lichten weer aangaan. Nee, commandant. We hebben minstens 48 uur nodig voordat de alarm wordt geslagen. Kunnen u en de andere mannen ons zo lang dekking geven? Ja, ik weet het niet. En over de omheining klimmen kan niet, omdat we ons uniform redelijk netjes moeten houden. Een tunnelgraven is uitgesloten, want we zitten hier op een rotsbodem. Ja. Dus als je niet over de omheining, eronder door of er doorheen kunt, blijft alleen de toegangspoort over. Ja. Wat dachten jullie ervan om in een vuilnisvat de poort uit te gaan? Of in een wasmand? Met alle respect, commandant. Ik heb heel wat ontsnappingsverhalen uit de vorige oorlog gelezen. Iedereen scheen toen in wasmanden en tonnen van varkens voor de kampen uit te stromen. Heinz heeft gelijk, commandant. Dat lukt niet nog eens. En bovendien controleren de bewakers de manden altijd voor de auto vertrekt. Maar ze wegen ze niet, hm? Wat bedoelt u? Het zijn grote manden en het zijn de krijgsgevangenen die ze moeten dragen. Ja. En daarom had ik gedacht dat het jullie vindingrijkheid niet te boven zou gaan om in twee ervan op 40 centimeter van de onderkant een dubbele bodem aan te brengen. Hmm. Nou, jullie zijn geen van beiden erg groot. Zou u zo'n plan steunen, commandant? Het hangt er vanaf wanneer jullie het willen uitvoeren. Volgende maand, in maart. Je weet hoe ik erover denk, Wappler. Het is te vroeg in het jaar, één nacht buiten en jullie vriezen allebei dood. We zijn van plan op een trein te springen. Jullie zijn waarschijnlijk al gepakt voordat jullie in Zuid-Engeland aankomen. Dat is ons plan niet. We gaan naar het noorden. Het noorden? Waarom naar het noorden? Hoor eens, als jullie willen... We willen naar Carlisle. Daar is een RAF-vliegschool. We zijn van plan een toestel te stelen en naar Ierland te vliegen. Ik begin er zo langzamerhand achter te komen dat jullie ze niet allemaal op een rijtje hebben. Waarom heb ik daar nooit aan gedacht? Wat is er simpeler dan een zwaar bewaakte basis op te slenteren en er met een bommenwerper vandoor te gaan? Je zou op weg naar huis zelf nog even een tussenlanding in Londen kunnen maken. Het is een vliegschool, commandant. Nou en? Dat is de school waarvan de Magisters, Tigermoth en Battles hier altijd rondvliegen. Bewaking zal op zo'n vliegschool minimaal zijn. Althans, niet te vergelijken met die van een operationele basis. Bovendien denken we dat de leerlingen vrije Fransen, Nederlanders en mensen van nog andere nationaliteiten zijn. Onze aangepaste uniformen en ons accent zullen geen argwaan wekken. Tja, als jullie het echt van alle kanten bekeken hebben... Ja, dat hebben we. Hoe groot is het vliegbereik van die lestoestellen? Genoeg om Ierland te halen? Dat denk ik wel, ja. Het is natuurlijk volkomen krankzinnig. Daarom zijn we er ook van overtuigd dat het ons zal lukken, commandant. Geeft u ons toestemming? En wij moeten jullie 48 uur dekking geven? Ja, commandant. Het enige wat we nodig hebben is uw toestemming. Goed dan, Wappler. Dank u, commandant.
Wappler en Schnabel hadden helemaal niet de bedoeling naar Ierland te vliegen, ook al lag het betrekkelijk dichtbij. De rest van de oorlog geïnterneerd zitten en misschien nog langer, was wel het laatste dat ze wilden. Ze beraamden een plan om de 600 kilometer naar Nederland te vliegen. Maar zelfs als ze geluk hadden en een lestoestel met volle tanks konden stelen, beseften ze heel goed dat het vliegbereik van zo'n toestel uiterst beperkt zou zijn. Ze zouden dan wel in het zuiden van Engeland moeten landen om bij te tanken. Papa, kun je me horen? Luister goed. Die zeep heeft niet geholpen. De deurscharnieren van de bestelauto piepen nog. We gaan de manden zo inladen dat de deuren niet helemaal dicht kunnen en met een touw moeten worden vastgemaakt. Wees voorzichtig als je eruit kruipt. Oké, maak die manden maar eens open. Schiet op, ik heb niet de hele dag de tijd. Oké, volgende. Deze zijn door, sergeant. Oké, nou, jij, hier inladen. Kom op, vlug een beetje. Opschieten. Goddomme, dat lijkt toch nergens op, Rosmos. Oké, vind die klerendeur dan maar met een touwtje vast. Oké. We zijn klaar, Hof. Rij je maar. Tot de volgende week. Wappler en Schnabel waren uit het kamp. Een van de oudste ontsnappingsmethodes had tot ieders grootste verbazing weer eens gewerkt. Ze telden langzaam tot 300 en kwamen toen behoedzaam de manden uit. Het kostte ze minder dan een minuut om de dubbele bodems van de manden in een rivier te slingeren, uit de bestelauto te springen en een veld over te rennen. Ze sprongen over een stenen muurtje en lieten zich vallen, uiterst tevreden met zichzelf. Het is ons gelukt. Ja. Het enige wat ons nu nog te doen staat, is ons schuil houden tot het donker wordt. Ja, en dan terug naar de spoorlijn. Ja. Eindelijk. Daar komt hij. Wat dacht je ervan om op de stoomketel te ontdooien? Nu ga over. Jij springt eerst, jij bent het sterkste. En help me dan een handje. Ik geloof niet dat ik me nog kan bewegen. Nou, kom op, laat me nou niet in de steek. Kom op. Wappler en Schnabel klommen in een lege coupé. De twee mannen installeerden zich voor de reis naar Carlisle, die naar hun schatting niet langer dan een uur zou duren. Ze waren van plan de rest van de nacht in de wachtkamer van het station door te brengen en bij het aanbreken van de dag op zoek te gaan naar de vliegschool. Maar het zou anders uitpakken. Harry. Harry, Carlisle. Mooi zo. Hoe kun je nou slapen als we morgen misschien voor de pijl gaan? Misschien wel vandaag. Dat moet je zien, het hele station wemelt van de agenten. Die kijken waarschijnlijk uit naar de deserteurs. Nou, ik heb zo'n gevoel dat ze best genoegen zouden nemen met een paar ontsnapte krijgsgevangenen. Je bent geen ontsnapte krijgsgevangene. Je bent van nu af aan Nederlands officier. Weet je wat? Jij doet het denkwerk en ik zorg voor de paniek, ja? Ga slapen. Ga slapen. Nu? Doe maar alsof. Het is een goede camouflage. Deserteurs en krijgsgevangenen slapen niet als treinen worden doorzocht. Helemaal waar. Heinz. Wakker worden. Bereiden. Ik sliep. Mooi zo. Bereiden. Pst. We hebben gezelschap. Neem me niet kwalijk. Neemt u mij niet kwalijk? Ja. Was het vorige station Carlisle? Ja, inderdaad, ja. En het volgende station, weet je dat misschien ook? Dat is Gretna Green. Ik ligt net over de grens. Over de grens? Ja. Hartelijk dank. Kom eens. Dat zit fout. Ik heb het gehoord. Welke status heeft Schotland binnen het Verenigd Koninkrijk? Dat weet ik niet. Misschien is er wel douanecontrole. En wat doen we nu? Springen. Oh nee. Nee, dat niet. Het is de enige manier, Heinz. Wat de enige manier? Het is de enige manier om onze nek... Oh god. Oh god, kijk daar. Stil. De vliegschool. Heinz, daar is hij. Daar is hij. Zo dichtbij. En toch zo ver weg. Geklemd tussen de spoorlijn en de weg Carlisle-Glasgow lag daar de luchtvaartschool.
waar de vliegtuigen die over het Chapwells Hotel vlogen vandaan kwamen. Daar stonden ze, her en der langs de startbaan opgesteld. Tiger Moths, Fairey Battles en Miles Magister. Meer dan 30 vliegtuigen. Kom op, Heinz. Ik doe de deur open en tel tot 3. Dat is waanzin bij deze snelle. Schiet op, kerel. De grond is hard bevroren, dus we krijgen geen modder op ons uniform. Kom op nou. 1, 2... Wappler rolde langs het spoorwerk naar beneden. Buiten adem bleef hij even liggen en keek toen behoedzaam om zich heen om te zien of iemand iets gemerkt had. Schnabel lag 20 meter van hem vandaan. Op zijn rug. Onbewegelijk. Heinz! Heinz! Heinz, wat is er? Mijn benen. Wat is er met je benen? Niks. Waarom kreun je dan zo? Ik kreun niet. Wel waar. Je lag te kermen en te kreunen. Ik kreunde van opluchting, maar ik kermde niet. Hé! Hey. Hé, hey, jullie daar, politie. Dit keer heb ik jullie te pakken, hè? Te lui om vanaf Carl uit te lopen? Jullie kunnen niet zeggen dat je niet gewaarschuwd bent. Wat heeft het ook voor zin om schooiers als jullie te leren vliegen als je toch van plan bent om je nek te breken? Nou, vertel me dat maar eens. Hè? De namen. Het spijt ons heel erg. Ja, bewaar die spijt maar voor als ik met jullie klaar ben. En als jullie commandant ervan hoort. Zijn jullie? Tsjechen, Polen? Nederlanders. Nederlanders, ik had het kunnen weten. De ergste van het hele stel. Oké, namen. Agent, we zitten al in grote moeilijkheden. We zijn te laat terug van verlof. Als u dit door de vingers wil zien, zouden we u heel erg dankbaar zijn. Alsjeblieft. Nou, oké. Voor deze ene keer dan. Maar ik onthoud jullie gezichten. Dus als ik je nog eens betrap, ik ben alsjeblieft. Bang dat de politieman ze misschien nog terug zou roepen, liepen Wappler en Schnabel op de vliegschool af. De lagere luchtvaartschool nummer 15 was vreemd georganiseerd. De leiding ervan berustte bij officieren, maar het grondpersoneel bestond uit burgers. Voor de oorlog was de school eigendom van een privémaatschappij die vanuit Red Hill in Surrey opereerde. Nu was het een RAF-basis, waar vrije Fransen, Polen, Nederlanders, Tsjechen en Nooren hun basisopleiding als piloot kregen. Het was een van de weinige plaatsen in Engeland waar het uniform en accent van Harry Wappler en Heinz Schnabel niet zou opvallen als ze maar uit de buurt van Nederlanders bleven. Zie je wel, ik had gelijk, geen bewaking. We zouden zo het vliegveld op kunnen lopen en een willekeurig toestel kunnen nemen. Ja, wat voor een nemen we? Een Magister? Ja, we houden ons aan ons plan. Laten we omlopen naar die verzonken ingang daar, zodat we eens goed kunnen kijken wat er allemaal gebeurt. Ja, oké. Daar lopen er 3 over het gas. Lijkt of ze op de Magisters afgaan. 2 dragen een parachute. En de derde zal de propeller wel aanzwaaien. Geen startmotoren, net wat we verwacht hadden. De lange is waarschijnlijk de instructeur. Neemt een route door. Wijst nu de instrumenten in de achterste cockpit aan. Zie je dat? Open cockpits en geen vliegpakken. Je snapt zeker wel dat we dood zullen vriezen. Ach, je zult te bang zijn om iets van de kou te merken. Je wordt bedankt. Ze klimmen erin. De aanzwaaier draait aan de propeller om de carburateurs benzine te laten aanzuigen. Nou, die instructeur zal wel een eigen magneetschakelaar hebben om te zorgen dat de leerling de aanzwaaier niet om zeep helpt. Goeie opmerking, Heinz. Jij mag de propeller aanzwaaien. Jij bent potiger dan ik. Nou, die kist laten we met rust. We moeten er één hebben die makkelijk start. Zo, die schijnt niet lang wachten te hoeven. Denk jij dat er vandaag al mee gevlogen is? Je zou het wel denken. Nu gaat die taxi. Toch zullen we een kou moeten nemen. Waarom? Mooie korte aanloop over de breedte van het veld. Waarom zullen we een kou moeten nemen? Omdat die nog niet gevlogen hebben. Wachten wij tot morgenochtend? Ja. Maar waarom? Nou, luister nou, Heinz. Vandaag moeten we alles observeren. Hè? De sfeer leren kennen. Zien hoe iedereen zich gedraagt. Hoe laat de toestellen worden bijgetankt, enzovoort, enzovoort. We moeten een Magister pakken die goed start en volle tanks heeft. Slapen wij hier vannacht? Kop op, Heinz. Je redt het wel. Oh. Koud, moe en hongerig gingen ze plat op de grond liggen om het vliegveld in de gaten te houden. Die hele ijskoude zaterdag in maart bestudeerden ze de Magisters en hielden ze de tijden bij waarop ze vertrokken en weer terugkwamen. Er was er niet één bij die langer dan 2 uur wegbleef. De moed zonk Wappler in de schoenen, want dat betekende dat hij hun vliegbereik te hoog had aangeslagen. 3 uur in de lucht was waarschijnlijk het maximum waartoe die 2-persoonsvliegtuigjes in staat waren. Er was geen kans op dat er één bij was die in 1 ruk de Nederlandse kust kon halen. Koud. Er wordt verder niet meer gevlogen, Harry. Over 1 uur is het donker. Ik heb me net iets bedacht. Die Magisters zijn nogal link.
Ik hoef morgenochtend maar een laagje ijs op de vleugels te zitten. Hey! Een tankwagen. Ze gaan ze voor de nacht vol tanken. Nou, dat is één zorg minder. Extra gewicht om ze aan de grond te helpen houden als er een storm opsteekt. En hoezen en ankers? Verdomme, ze pakken ze wel goed in. Ach, ja, dat gaat ons minstens 10 minuten kosten om er één vlieg klaar te krijgen. Dat zou wel een probleem worden morgenochtend. Ach, koud. We moeten ergens een beschutte plek voor de nacht vinden, Harry. Dicht tegen elkaar aangekropen voor de warmte, brachten Wappler en Schnabel een ellendige nacht in een schuur door. Het enige dat hen kracht gaf, was de gedachte dat ze morgen, als hun geluk aanhield, op weg naar huis zouden zijn. De dageraad bracht een enorme tegenslag. De hemel was, zover het oog reikte, bedekt met laaghangende donkere wolken. Van vliegen komt vandaag niks. Ja, Harry, zo zou het wel een week kunnen blijven. Kijk eens naar die vliegtuigen die daar klaarstaan. Laten we onze kans grijpen. Laten we gewoon dat... Maar waarom kunnen we niet gewoon dat binnen... We zouden te veel opvallen. Denk toch eens even na. Je bent je tijd als leerlingpiloot toch nog niet vergeten. Nou, misschien trekt de bewolking vanmiddag wel op. Maar de bewolking trok niet op. Dus konden ze die zondag niks anders doen dan proberen warm te blijven... en vechten tegen de verleiding om naar een van die 8 Magisters toe te lopen... die hen vanaf de andere kant van het vliegveld spottend uitdaagden. Bij het vallen van de avond waren ze door hun karige voorraad chocolade heen. Om hun dorst te lessen likten ze de rijp van het gras. Op maandagochtend was Schnabel het eerst wakker. Harry, ja, Harry, moet je kijken. De bewolking is opgetrokken en ze hebben de windzak gehezen. De vliegschool kwam tot leven. Leerlingmonteurs haalden de hoezen van de vliegtuigen, ankers werden verwijderd en motoren warm gedraaid. Om 1:08 slenterden Franse, Tsjechische, Nederlandse en Noorse leerlingpiloten over de betonnen startbaan. Terwijl 6 van de 8 Magisters wegtaxiden, zag hoofdwerktuigkundige Pat O'Hara 2 mannen naar de beide overgebleven Magisters toelopen. Ze droegen geen parachutes. Hij inspecteerde op dat moment enkele Tiger Mods, omdat iemand er de vorige dag kinderen bij had zien spelen. Hij besloot de 2 mannen, zodra hij klaar was, weg te jagen. We nemen deze, Heinz. Het is aardig van die Engelsen dat ze hem voor ons warm hebben laten draaien. Sst. Ik denk dat die man daar ons heeft gezien. Ondertussen had leerlingmonteur Alan Graydon, die in de hangar werkte, gemerkt dat er na het vertrek van de Manchesters nog 2 toestellen waren achtergebleven. Hij zei tegen zijn voorman dat hij er naartoe zou fietsen om ze af te dekken. Men was zich op de vliegschool bewust van het veiligheidsrisico dat onafgedekte vliegtuigen bij koud weer liepen. Op 26 oktober was een formatie van 5 Maggies met ijsafzetting op de vleugels tijdens het opstijgen neergestort. Dit zijn de luchtzaamheidsmeters, olietrek, kompas en de benzinemeters. Hier, op de vleugel. Oh ja. Oké, niemand kijkt, dus laten we erin klimmen. Hé daar! Wacht eens even! Het is maar een broekje, laten we het maar spijt mij me! Ik wil echt niet onbeleefd zijn. Maar moet u geen parachutes om hebben, heren? Parachutes? Mag ik misschien weten waarom we parachutes om moeten hebben? Nou ja, reglement, meneer. U weet hoe de commandant is. Maar volgens het reglement zijn dat bij een taxi toch geen parachutes nodig. Nou... De commandant wil dat er met de toestel een taxitest wordt gedaan. En vraag me niet waarom, je weet hoe de commandant is. Oh. Maar goed, ja. Zou je de propeller even voor ons willen aanzwaaien? Jawel, jawel. Je kan instappen, Heinz. Oké. Okay. Natuurlijk. Maar... Verdomme, ik zie niks. De stoelen zijn te laag. Ja, ze hebben de juiste hoogte als u een parachute draagt. Wij vouwen de hoesen altijd op en gaan erop zitten als we de Maggie's taxiën. Ik zal u even helpen. Alan Graydon zorgde eerst dat de 2 mannen gemakkelijk zaten en zwaaide toen de propeller aan. Hij vermoedde niets. Wappler, die voorin zat, hanteerde foutloos de schakelaars. Daardoor kan de motor niet aanslaan terwijl de propeller wordt aangezwaaid om de carburateurs benzine te laten aanzuigen. Het geluid van die motor was het heerlijkste dat Wappler en Schnabel in maanden hadden gehoord. Honger en kou waren vergeten. Terwijl ze amper durfden te ademen, keken ze toe hoe de jonge Alan Graydon de blokken voor de wielen van de Maggie vandaan haalde. Wapplers hand trilde toen hij gas gaf. Het lichte vliegtuigje hobbelde over het bevroren gras. Schnabel zag hoe Alan Graydon op zijn fiets stapte en dacht dat de leerlingmonteur wel alarm zou gaan slaan. Alan fietste naar de hangar toe, de Maggie taxide dezelfde kant op, dus koesterde Graydon nog steeds geen argwaan. En toen gebeurde het volkomen onverwachte. Het lestoestel draaide ineens met zijn neus in de wind, die uit westelijke richting kwam vanaf de spoorlijn, en gaf vol gas. Alan keek verbijsterd toe, terwijl de Maggie snelheid won. De Maggie bolderde steeds sneller over het veld. 30, 40, 50 knopen. Toen kwam hij van de grond en steeg sierlijk boven de spoorlijn op.
Terwijl Ellen als een razende naar het kantoor fietste, draaide de Mackie om en zette 30 meter boven zijn hoofd brullend koers naar het oosten. Meneer O'Hara, er zijn twee Polen zonder parachute met een Mackie opgestegen. Oké, jong, rustig maar. Geen reden voor paniek. Ja, ze zeiden dat de commandant een taxitest wil laten doen. Een lange en een korte? Ja, nieuweling. Ik heb ze nog nooit gezien. Het moeten dezelfde twee zijn die ik zag toen ik die Tiger Mode nakeek. Commandant graag. Goedemorgen, commandant. O'Hara. Een van mijn leerlingmonteurs heeft gemeld dat twee Polen een Mackie hebben genomen. En geen parachute dragen. Had die Mackie nog niet gevlogen vandaag? Nee, meneer O'Hara. Nee, commandant. Volle tanks. Aha. Vast wel, commandant. Tot ziens, commandant. Ze gaan koppen tellen. Uitzoeken wie het zijn. Wie heeft de propeller voor ze aangezwaaid? Dat heb ik gedaan. Weet je, Heinz? Zelfs als ze er intussen achtergekomen zijn, denken ze vast dat we naar Ierland willen. Het gezicht van die kerel! Ja. Laten we hopen dat ze niet al te hard voor hem zijn. De kwestie is, ze zijn niet van deze school. Daar is de commandant van overtuigd. Maar ze moeten van hier zijn. De instructeur, de langste, die wist precies hoe je de magneetschakelaars bedient. En zijn start was perfect. Ik weet het niet. Ze zijn nu al een uur weg. En als ze om een uur of 11 nog niet terug zijn, komen er moeilijkheden, mijn jongen. Grote moeilijkheden. O'Hara? Ja, majoor. Aha. Ja, dank u. Majoor Homersham gaat nu de krijgsgevangenkampen bij Grijsdale en Shep controleren. En ik hoop voor jou ook reden dat al hun gevangenen nog achter prikkeldraad zitten, jong. Nadat ze een uur lang in laaghangende bewolking naar het zuidoosten waren gevlogen, waren Wappler en Schnabel, die zonder vliegpak in open cockpit zaten, verkleumd van de kou. Maar ze voelden het niet. De een vloog, terwijl de ander met zijn voeten stampte om de bloedsomloop op gang te houden. Schnabel ging wat lager vliegen om te proberen navigatiepunten te vinden. Ze bevonden zich boven een stad, waarvan Wappler terecht vermoedde dat het Leeds was. Tot dusver hadden ze zo'n 150 kilometer gevlogen, iets meer dan een derde van het vliegbereik van de Mackie. O'Hara. Ja, majoor. Inderdaad, een lange en een korte. Ja. Ah, er is geen twijfel mogelijk. Ik zal het tegen hem zeggen. Oh, nee, toch. Ja, dus. Ontsnapt de moffer? Een lange en een korte. En allebei Luftwaffe-piloten. Wat gaat er nu gebeuren, meneer O'Hara? Er wordt groot alarm geslagen. En wat de commandant met ons van plan is, daar denk ik nog maar liever niet aan. Twee uur nadat Wappler en Schnabel van Carlisle waren opgestegen, begon het geluk hen in de steek te laten. Ze waren, zonder het te weten, bij Skegness de kust overgestoken en vlogen boven de Noordzee. Heinz, het wordt tijd om eens te dalen en navigatiepunten te zoeken. Jij moet het van me overnemen, Harry. Je kan mijn voeten niet meer voelen aan het voetenstuur. Ik bevries. We vliegen boven water. Hoe kan dat nou? We zijn uit de koers. Veel te oostelijk. Harry, ik denk dat de linker benzinemeter geblokkeerd is geweest. Hij is net naar een kwart gezakt. We moeten laag blijven vliegen en naar het westen. En als vijandelijk vliegtuig worden neergeschoten, weet jij iets beters? Land! Recht vooruit! We kunnen het beste een flink stuk landinwaarts zien te komen. Langs de kust vliegen is veel te gevaarlijk. Ze waren inmiddels hopeloos verdwaald, want ze hadden geen idee hoe lang ze boven water hadden gevlogen. Maar wat erger was, ze wisten niet hoe nauwkeurig de eenvoudige metertjes aan de vleugeltanks waren. En de mannen hadden het allebei zo koud dat hun handen en voeten de bedieningsinstrumenten niet meer konden voelen. Beneden hen lag de oneindige eentonigheid van het in nevels gehulde merengebied van Norfolk. Het lijkt Nederland wel. Ja, maar het is het niet. Het kan het niet zijn. Is er niet een klein kansje dat het er toch is? Nee, daar op de weg. We zullen zo meteen moeten landen.
die garage ziet er vlak uit. Dat veld, we hebben geen keus. En misschien kunnen we er wel benzine krijgen. Weet niks van dat soort machines. Mooie landing. Ga naar binnen. Waarom? Doe wat ik zeg. Ze zijn met z'n tweeën. Ik denk toch niet dat het moffen zijn, hè, pa? Ik weet niet wat ik moet denken. Ga naar binnen vooruit. Ach, dat gezeur ook altijd. Goedemorgen. Moffen? Wij zijn Nederlandse piloten. We waren een trainingsvlucht aan het maken en zijn toen door de lage bewolking helemaal verdwaald. Oh ja? Nu is onze benzine op en we hebben nieuwe nodig. Heb u geld? Nee. Maar we geven u wel een... Reçu? Ja, een reçu. Hoeveel heb u nodig? 90 liter. Ga maar even naar het kantoor. Die deur. Die groene deur? Ja. Elsie, kom eens hier. Ja, pa? Ik wil dat je het huis ingaat en de bommenwerperbasis in Horsham St. Faith belt. Vertel ze van het vliegtuig en zeg tegen ze dat ik een paar moffenpiloten vasthoud. Ja. Moet u horen, juffrouw. Wat voor kleur hebben hun knopen? Dan zijn het geen Duitsers, juffrouw. Nee, echt niet. En wat voor vliegtuig zeggen ze dat ze hebben? Een Magister? In dat geval zijn het zeker geen Duitsers. Een ogenblik. John. Ja? Waar is kapitein Williams? Blikking Hall. Hallo. Wij komen er zo snel mogelijk aan. Hey, kom op, John. Een paar Nederlandse vliegers hebben met een Maggie een noodlanding bij Yarmouth moeten maken. Laten we eens even gaan kijken. Maar u moet ons bijtanken. We moeten dringend naar onze vliegschool terug. Het is niet mijn schuld dat u verdwaald bent. Dus moet u niet tegen mij tekeer gaan. Mijn commandant is vandaag op een andere basis. En ik ben niet van plan zonder zijn machtiging een tankwagen te laten komen. Het is uitermate belangrijk dat we vandaag nog terug zijn. Ik eis dat... Hoor nou eens even. Het spijt me dat u zo in de puree zit. Als ik u kon helpen, zou ik dat zeker doen. Maar tegen de tijd dat er hier een tankwagen zou kunnen zijn, dan is het donker. Zegt u dan tegen die garagehouder dat hij ons benzine geeft? Heel eenvoudig. Ja, heel eenvoudig. Realiseert u zich wat er allemaal aan uw motor moet worden gedaan nadat hij op autobenzine heeft gelopen? U weigert te helpen. Nou, luister eens. Ga met ons mee terug. U kunt uw vliegschool bellen, de nacht op de basis doorbrengen en morgen, zodra het licht wordt, weg zijn. Er zat niets anders op dan het aanbod te accepteren. Omdat het nieuws van hun ontsnapping Horsham St. Faith blijkbaar nog niet had bereikt, was er een kleine kans dat ze genoeg geluk zouden hebben om zich er doorheen te bluffen tot de volgende ochtend. Ze hadden in geen 60 uur behoorlijk gegeten of geslapen en waren half bevroren. Het vooruitzicht op een maaltijd, een douche en een warm bed kwam hen dan ook bijzonder aangenaam voor. Als hun geluk nu nog maar even zou aanhouden. Waar zijn onze twee vliegende Hollanders? Onder de douche. Hoezo? Hier, algemeen alarm. Er is vandaag om 9.00 uur een Maggie van vliegschool nummer 15 in Carlisle gestolen. De twee mannen die ermee vandoor zijn gegaan zijn waarschijnlijk ontsnapte krijgsgevangenen. Nou, dat kunnen toch nooit die twee van ons zijn. En Maggie, helemaal vanaf Carlisle? Dat is uitgesloten. Toch zou het kunnen als ze hun tanks hadden leeggevlogen. En dat hebben ze. Zullen we eens even met ze gaan praten? Dit is het uniform van Johan. Maar wat is er met de vliegpakken gebeurd? Nou, ik dacht dat ze die in de garage hadden uitgetrokken voor wij eraan kwamen. Nee. Nou, kijk, nou, dat zijn toch wel degelijk knopen van de Nederlandse luchtmacht. Ja. Ja. Wacht eens even. Zo. Dat is hout, joh. Overtrokken met zilverpapier. Nou? Dan zijn er toch die twee ontsnapte krijgsgevangenen. Goedenavond, heren. Goedenavond. Wij zouden graag willen weten hoe jullie het hebben klaargespeeld om met een gestolen Maggie helemaal vanuit Carlisle naar Norfolk te vliegen. Ja, mislukt.
Weet je, Harry, met geluk is het net als met liefde. Het duurt nooit lang. Wappler en Schnabel werden de volgende dag naar Shepwells teruggebracht met in het vooruitzicht 28 dagen eenzame opsluiting. Na de oorlog verdwenen ze in de anonimiteit van het naoorlogse Duitsland. Alan Graydon, de leerlingmonteur die, om zijn eigen woorden te gebruiken, de nogal sympathieke figuur was die hen had geholpen, moest zich voor 2 militaire rechtbanken verantwoorden. De RAF heeft hem vergeven, want hij werkte nog steeds. Pat O'Hara, de hoofdwerktuigkundige in Carlisle, was degene die met de problemen bleef zitten. Hij moest ettelijke maanden lange brieven schrijven en ontelbare formulieren invullen voordat hij zijn Maggie terugkreeg. Maar toch was het Pat O'Hara die onlangs in een pub in Oxfordshire zijn glas hief en Harry Wappler en Heinz Schnabel het allerbeste toewenste waar ze zich ook mochten bevinden. U hebt geluisterd naar Oorlog achter prikkeldraad. Een hoorspel gebaseerd op een authentieke belevenis, geschreven door James Follett en vertaald door Han Visserman. U hoorde Hugo Hanen als Harry Wappler, Huub Stapel als Heinz Schnabel. Fred Vaassen speelde een ondervrager en een officier van dienst. Paul van der Lek, de commandant en een garagehouder. Bart Reumer hoorde u als Alan Graydon en een tweede bewaker. En Tera van Holmeijer als een meisje. Marcel Maas was John en een jongeman. Frans Koppers, O'Hara. En Hans Veerman, een verteller. Technische realisatie, Martin Schuurmans en Henk van der Steeg. De regie had Jeroen Muller.